Ik krijg hem. Ik heb hem wel. Nee. Vierde gummy. Nee. Ja. Ik heb hem bijna. Ik heb hem Napo. Wel een beetje een valse start. Ik ga gewoon lekker. Nee, maar eigenlijk nog niet op zo'n bom. Oh, het gaat zo doen. Het ligt ook echt lekker. Maar mijn benen doen wel pijn. Ja, maar mijn benen gaat hard. Het ligt echt lekker. Oh, dit is serieus beter. Oh, dat is gewoon een bed. En dan kun je kijken van, waar is het bed? Oh crap! Ach, het is comfortabel.